set me free. Jongen en dan het liefst oude muziek. De 13-jarige Ingrid de Ruiter van de Westerheen docht het liefst. In het muziekprogramma Leefde van Muziek van RTV NOF zong ze een nummer van Connie Francis. En dat een dag voordat de Amerikaanse jongeres verstoor. Ik ga een versie opgenomen van Connie Francis, Stupid Cupid. En voor de meesten die het waarschijnlijk al weten, die op NOS haar en zo, van dat Connie Francis overleden weer. Maar wat apart is dat ik voordat die dag van Connie Francis, voordat ze overleden is, dat ik haar vastkanaal haalde dit jaar op RTV NOF. En dat bleef net onopgemerkt. Hobbyproducer Frans van der Borg kwam met Chin en noeg Ingrid uit om het nummer in de studio in te zongen. You got me jumping like a crazy clown. Ik ga het nummer wel vaak doen. Ik ken het nog ook wel best uit de hallen. En ja, ik vond het wel best cool. En ik deed gewoon wat ik het beste kon doen en wat ik zelf goed doen. Ik vind het geweldig dat zulke jonge mensen mij die oude muziek dwalen binnen. Dus dat vind ik geweldig. Ik ben zelf van oude muziek. Dus vandaar mijn reactie. Ingrid zongt al van Lieds Famke Oe. Ik heb hier dus op een filmpje, een week aan het zongen. Had ik gewoon opnam en mijn mem dacht van, dat klinkt best wel goed. Dus toen ben we daar echt verder mee bezig gegaan. En zie ik gewoon te zongen voor de kriefband. Ik vond het altijd al mooi van oude rocknummers naar oude popnummers. En wat dan eigenlijk Michael Jackson, ik vond het al wel geweldig. Maar die nieuwe nummers van No, die vind ik echt wel mooi. Alleen die ben wel een stuk moeilijker om te zongen. En daar ben ik meer van de oude nummers. Stupid Cupid, stop picking on me.